lisi abara moderne satanisme. Hoe lezen ze naar moderne satanisme? Ook wel aangeduid als Lafayans satanisme is een hedendaagse verschijningsvorm van het satanisme dat in de jaren 60 van de 20e eeuw met de oprichting van de zogenoemde Church of Satan, Kerk van Satan, door de Amerikaanse satanist Anton Szandor satanisme. Want aan nou satanisme de. Satanisme nou a een modern pakje nou. De makenji de model aan satanisme. Dat we lezen ook toe aba feestdagen van satanisme. De belangrijkste feestdag van de satanist is zijn eigen verjaardag. IEPAD de komoto amo belangrijk die aan die satanist. Het samotaki secte. Satanist de heide de mas hij dini satan. Amo belangrijk fesa de fu de man dat te was sama fuyali. Ama egi fuyali de. Nee namo belangrijk de ki wan satanist. Oma je dini satan.